Dit is wat er jarenlang stie. Een stenen ramt met een nepopbouw. 154 jaar lang kreeg boeten de stadsmoorden van Jeruzalem delzet door de Engelse filantroop Graaf Montefiore. Een Engelse noodmoen als onderdeel van een wegwiekje voor arme stakkers uit de versmarge stad. Er wie alleen nog te min wie voor het lompen mjelwerk en al gauw rekken de moen in verval. Ondernemer Arjan Lont van Sint-Anne zette met de stichting Christenen voor Israël de schouders onder de rehabilitatie van het wraakverneemde monument. Ik denk dat wij niet zomaar op deze wereld staan. Niemand, ook niet die nog kijkt, je bent niet zomaar op deze wereld. En ik voel verantwoordelijkheid voor de maatschappij. Ik voel verantwoordelijkheid voor mijn eigen personeel natuurlijk. Maar ik voel ook verantwoordelijkheid dat wij, wat ik daar zo vertelde als christenen, met een bepaalde schaamte naar het land kijken. Want we hebben het niet goed in Europa. En mijn voorvaderen waren daar ook schuldig aan. En dat vind ik jammer. En dat is ook de motivatie te zeggen van nou, ik leef nou en ik doe het nou. Ik krijg nooit weer een andere kans. Het is dit leven en dan straks is het voorbij. Het uitgangspunt wie het stenen ramt met 60 centimeter dikke moorden. Het interieur, het mjelwerk, de kap en de vjukken moesten met hulp van een Engelse moederbouwer hielendal op een ei tekenen en maken worden. De onderdrukking, de tandwielen, dat is allemaal hout op steel. Een heleboel jet is het. Die Engelsen die waren van ouds altijd nog heel goed in jetten van ijzer. Nou is het wel zo, alle onderdelen, alle grote onderdelen ben in Nederland jetten, maar dat hier puur een tijdstechnische factor weer. We zijn nu druk bezig om de weekendpas te maken. En mijn collega die is druk bezig om de bekleding op een kapauto te doen. Maar dat kellet ik nog een beetje zwaar. Bij alle moeilijke lastige hoekjes en dat wil net zo wat wij graag willen. En op dit moment de temperatuur merk ik behoorlijk heeg. Ja, we hebben nu wel 27 graden hebben we nou. En dan ben we nog net eens op het hitst van de dag. Is dit nog te doen? Het zal wel matten. Het is, ja, het kapje zal het toch opmatten. Maar het is eigenlijk onmenselijk. Nou, Joet, het is de dag, hè? Het gebeurt. Ja, vandaag is het gebeuren en dat is voor mij het moment waar ik al ik wil zelf 2, 3 jaar naar uitkijk, dat moment. En dat hele brief heb gevaardigd van 12,5, 13 ton gewicht eigenlijk, zo in één keer poep op die molendel zet wordt. En ik ben ontzettend blij dat ik daar echt ooggetuige van ben. Dat is fantastisch.